veel minderjarigen betrokken zijn bij overvallen. Dat heeft de politie gisteren bekendgemaakt. Er werd een persconferentie gegeven door de leiding van het Korps Politie Curaçao en de minister van Justitie. En daarin werd onder meer gezegd dat men zich zorgen maakt over het aantal minderjarigen dat betrokken is bij roofovervallen. De jongste verdachte is slechts 13 jaar oud. In totaal ging het om 10 minderjarigen, 9 jongens en 1 meisje. Volgens de korpschef zijn deze leeftijden van de verdachte bijzonder verontrustend. Op Curaçao werden in 2025 118 overvallen gepleegd en dat is een daling ten opzichte van vorig jaar en het jaar daarvoor. Van de 118 zaken waren 6 aangiften afkomstig van toeristen en dat is ook een flinke daling. Qua criminaliteit, overvallen, maar ook de 9 moorden die vorig jaar gepleegd zijn, wordt gebruik van vuurwapens nog steeds het meest gemeten door de politie. Dus het aantal vuurwapens blijft een reden tot zorg. En natuurlijk de leeftijd van de overvalplegers. Als je op de 13-jarige leeftijd daar al mee bezighoudt, dan is dat